dag als vandaag. Dag als vandaag. Gaf Newton ooit zijn methodiek. Een dag als vandaag. Een dag als vandaag. Gaf Mozart ooit zijn nachtmuziek. Een dag als vandaag. Een dag als vandaag. Gaf Shakespeare ooit zijn romantiek. Dacht ik daar eens werkelijk dat hij kon vliegen. Kon Harry Houdini de wereld bedriegen. Zag ik hier in deze kelder alles iets meer helder. Dan sloeg ik niet constant dicht. Voor mijn plicht was die kelder minder gruwelijk. Niet zo heel afschuwelijk vond ik wat ik zocht allang. Hier en nu geef ik toe, ik ben zo bang. Kwaad beneden, daar staat het doel van onze lange tocht. Is iets wat je kent, maar juist het moment te vinden waar je steeds naar zocht. Wat moeten we nu? Wat moeten we nu? We doen waar u zo lang voor vocht. Hoe ging het ook weer, want ik ben verstrooid. Het moet gebeuren, het is nog nooit. Sssst, wonderbaarlijk. We moeten hier naar beneden. Dat hele eind? Zo, recht naar beneden. Jij eerst. Wat? Ik? Tas. Tas. Naar beneden. Naar beneden? Naar beneden. Weet je soms dat die bultenaar ons hoort? Hou je stil daar beneden. Pas op. Nu kom ik. Wat? Oh, nee, professor, nee, niet, nee. Ik zit vast. Help me dan toch. Dit schiet niet op zo. Je zult het alleen moeten doen. Alleen? Ja, alleen ja. Stel je toch niet zo aan, die staak moet recht door het hart. Recht door het hart? Nee, professor, nee, ik wil alles doen, maar dat is toch niet zo'n angsthaas? Open die sarcofaag. Sarcofaag? Niet moeilijk doen, jongen. Denk aan Sarah. Zal moeten raven! En? Wie ligt erin? Zijne excellentie. Mooi. En nu die andere. Zijn zoon. Prima. Pak nu de tas. De tas. Open de tas, haal er de hamer en de staak uit. Je begint bij de graaf. Je zet de staak. Tussen de zesde en de zevende. Rip. Haast je een beetje, jongen. De oomtje keert net ook een beetje op. 1, 2, 3. Maar toch kan ik het niet. Professor? Gaat hier een beetje de barmhartige Samaritaan uithangen? Dit schiet niet op zo. Kom maar terug naar boven. Ik moet ook alles alleen doen. Wat is dat toch met de jeugd van vandaag de dag? Lui, uitermate lui. Ze willen het liefst zoveel mogelijk zonder er iets voor te moeten doen. Een aanfluiting ben je. Een mislukkeling. En kom maar terug naar boven. En haast je een beetje altijd dat getreuzel. Hier hangen is heus geen pretje. Eén ding moet je nog weten.
Voor theorie haal je voldoende. Maar voor praktijk een dikke nul. Omhoog. Hoger, jongen, hoger. Mars, jij zal nog heel veel moeten bijleren als je ooit van zijn leven in mijn voetsporen wilt treden. Vandaag was een fiasco. En niet in het vervolg de korstjes van je boterhammen op. Papjong. Tijd om weer te leven. Man, wat overdreven. Ben jij het bal vergeten? Opstaan. Het bal? Daar kom jij zeker niet in. Hoezo? Gezichtscontrole. Nee, wees. Dan slapen we nog samen wat verder. Je moest je schamen, Chagall. Ik? Waarom? Mij mijn hals bijten. Mijn bloed drinken. Hou op! Waarom zou ik nu jouw bloed niet drinken? Dat gebeurt bij mij hier ook zoveel. Laat mijn tanden in een ader zinken. Want ik heb gewoon een droge keel. En ik doe gewoon wat iedereen doet. Wie ooit bloed gedronken heeft, wil meer. Dan weer bitter, dan weer zuur en soms zoet. Dat verandert keer op keer. Wie niet gebeten worden wil, die moet hier leren bijten. Wie niet bescheten worden wil, moet anderen bescheiden. Zeg wat ik moet doen dan, want een beetje bloed kan. Jou geen kwaad doen, mij geen kwaad doen. Bijt, kom op en stop met zeuren. Maar nu je dood bent, vind ik je juist exquis. Geil zijn is ironisch. Geil zijn is ironisch. Onderstoor je natuurlijk. Dat zal niet meer gebeuren. Denk ik in jouw kus. Niemand als een slag aan kleur. Neem van mij aan. Ieder zuigt ieder uit. Zo is het met de wereld gesteld. Vraag niet wat je wil hebben. Pak het gewoon met geweld. Als het geen bloed is, zal het liefde zijn of geld. Neem van mij aan. Ieder zegt die eruit, zo is mijn wereld. Vraag niet wat je wilt. Als het geen bloed is, zal het niet.